de man van ook belde. Dat is onderweg, nou, dat ging wandelen en Ach en hij dus zien gaan en dan zei hij, die komen naar bos aan. Maar toen keek ik, hij is hier nog staan. Heb je maar is dat met beeld? Oh nee, dat is zonder Nee, beeld. beeld. Ja? Hey Tij! Hey, ik moet opletten op de weg, joh. Hij moet opletten op de weg zitten. De bist niet aan het wandelen Tij, de bist met een auto. Ik ga met de auto naar het startpunt voor te wandelen en van daar vertrekken we. En hoe ver ga je ze wandelen Tij? 10 en 12 kilometer. Oh lekker. Is het De niet, pitstop uiteraard. is het niet te warm? Nee. Oh, We lopen altijd. Weer of geen weer. kijk. Hey, vindt je het goed als ik even met de vrouw klets? Oh, de neus maar. Ik heb er niks op tegen, hè. Oh, Oké. we zullen goed op haar letten, liefheuren zien en we nemen ze niet mee. Nee? Rondetjes. Fijne vent. Ja, Mogen we ze dan ook op tv zetten? maar voor mij goed wel, joh. Oké. Toch. En ga toen maar uitkijken, hè, donderige weg. Ik ga eerst naar Frank. Hoi. Oké. Hoi Tij. En gaat yes, nog mantelzorgen in de Bollerimmersbach. Dat is een zwager. En dan moet er dan de was herbrengen, de was met terugnemen. Dat gaat er yes door en dan gaat er wandelen. Een zwoger. Een zwager van mij, ja. Dat Een is in de zwoger? Bolder. Oké. Ja. En wat is dat dan van Tij? Ook een zwager eigenlijk, Oké. ja. Ja. In principe is het de man van mijn zus. Kijk. Kijk. En Hey. dat is in de Bolder. En, Een zorghuis. maar dan wordt er toch in principe voor hem gezorgd? Nou, was en dergelijke, dat doet mijn zus nog zelf. Dat wil ze zelf in de hand houden. En haalt de Tij nou dan de was op? Die houdt de was op en dan gaat er wandelen en straks komt er terug, brengt het voele was weer. Die kan je op. Het is een echte mantelzorger ook. Dus het is niet alleen een grappige, maar het is ook een hele leven. En de grapjes sowieso, hij maakt altijd grapjes. Ik ben me dat ook aan het leren. Oh Die ja? grapjes maken, Ha. tegen. Haal ze hem nog in, denk ze? Nee, Nee? nee. Hij is 4 jaar jonger als mij, dus dat sowieso. Oké. Met die grapjes, dat hoor ik niet in. En Oké. wie heeft stik met de voornaam? Ellie. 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 Wie wordt ze in het geval van Tij mantelzorger? Omdat mijn zus, ja, kijk dat vertellen. Die heeft- Niks vertellen wat ze niet wil. Nee. Mijn zus is ziek en de man zit nu in de bolder en daarvoor wil hij. Ik heb een rijbewijs met greenheid. Wat dat betreft ben ik een held op sokken. En dan doet hij dat allemaal. Hij is vanmorgen met een boodschappen gaan doen, dus hij doet eigenlijk van alles. En ik vind dat goed, dat is natuurlijk ook een teken. Hè. Ik vind het allemaal prima dat er dat doet. Fijn. Ja. Dus ja, jullie moeten er ook zijn, hè? Ik vind dich, Ellie, ik vind dich helemaal geen held op sokken. Ik vind dich meer een pantoffelheld. Ik hou me gewoon mee aan het aandoen, maar ik ga dadelijk line dansen. Ah, kijk. Dus Je de man hebt- gaat wandelen en ik ga line dansen. Maar dan doet je dus allebei aan de conditie. Proberen, hè? Ja, nou, ik heb dat ook wel eens geprobeerd, dat line Ja? dansen. Ja? Ja. Ja, dat is... Kan je direct de koppakking kapot. nou, dat vind ik wel wat moeilijk, zonder muziek. Dus gewoon met de benen zwaaien, met de armen zwaaien. En dat is goed voor... Ja, Kijk, tellen. ja, toch? ook dat. Ja. En dansen die wat voor corona, want we hebben natuurlijk ook een hele tijd stilgelegen. En die dansen moesten we allemaal oprakelen. Hè? Ja. Dus het is eigenlijk een soort van sudoku, maar dan ook goed voor de conditie. Ja. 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 Ja, ja, dus tellen en dansen en Ja. gewoon. Hè. En wie lang duurt ze dat al? Van 2006. En dan gaan we met die mevrouw uit daar woont en een vriendin van mij die ik moest dan ophalen. En dan gaan we samen naar de line dansen. Oké. En daarna drinken we een kopje koffie voor de gezelligheid ook. Beetje sociaal, hè? Ja. Ja, moeten we wel doen. En neven dicht wonen de hippies. Ja. Niks van te zeggen verder. Aardig jullie. Prima. Maar dat is natuurlijk ieder zijn ding, hè? Ieder zijn ding. Ja. Moest elkaar ook een beetje de ruimte geven. Ja, maar we hebben wel een klein buurmeisje erbij, dus dat is ook leuk. Ze hebben een meisje, dat is 9 maanden of zo. Hè? Oh. Freya heet het. Freya. Freya, ja. Beetje Noors.
Ja, is ook een naam die past bij de Ja. symbolen die ik op de camper zie, ja. Ja. Ja, deze is er aan het opknappen. En wat jongeren, dat weet ik niet, maar dan gaat er met op vakantie dan een aantal weken. Dus Leuk, ja. ze doen hun ding, En wie lang woont je al hier? geboren. Echt hoor. Toch niet hier, of wel? Ja. Ja, dit is het oudershuis. Ik heb heel even in Sittard gewoond, in de flats, maar dat wordt niet aan mij besteed. Dat vond ik verschrikkelijk. En dan zijn we bij mijn mama ingetrokken. Want die wou ook wel op leeftijd. Die had eerst voor ons gezorgd gehad. Ik werkte bij VND in Sittard. En daarna is ze dement geworden. En dat hebben we weer gehoord, toch best wel ook gezorgd. Ja. Oh, dus de bent zelf ook hoe het juiste mantelzorg houdt gesneden. Ja, ik ben de jongste van 5, dus ja. Ehm, En mijn mam zag vroeger altijd, het was te klein, kent ze niet. serieus? Ja, die wilde me altijd sparen, die andere veren moesten dat maar doen. Leuk hè? Maar ja, Dat zijn dat nog is, dat is druk hè, bij de jongste, hè? Ja. Dat de ouderen die moeten het meeste werk verzetten en de Ja, jongste ja. is dan meer het bonuskindje. Bonuskind, ja. Ja, ik ben even goed al 73, dus toch. Maar volgens mij best nog hartstikke vet. Ik ben in zoverre, ja, ben ik nog best wel fit. Het mankementje zie je en door, maar dat werd er ook bij de leeftijd. Jo, dan, hè. het begint bij mij ook al. Ja. Ja, En ik moet Dat nog is maar nog 73. dat is nog jong. hè. Oh ja, dat is het is maar wat ze mankementjes neemt. Ja. Maar wat wordt het? 5 kinderen en hoeveel dames, hoeveel heren? 4 dames en 1 heertje. Och, ten arme mens. Nee, dat wordt het jongske. Die wordt altijd in de watten gelaten. Oh ja? Ja. Hij is ondertussen 84, dus. Waar staat dan ook de oudste? Nee, ik heb nog een zus, die is 84. Leven ze nog allemaal? Eén is dood, Oh. de middelste is dood, ja. Al een aantal jaar. Ja. Maar waar staat in de tijd nog niet dat er dan, een jongske richting Rolduc moest of zo? Nee, Of dat weet ik niet. Is ze Dat, door langs afgescheerd, langs Is die er dan afgrond? langs afgescheerd, geloof ik, ja. Is wel in dienst geweest. Want mijn papa moest veel toesdoen. Mijn papa was bijna afgekregen in de oorlog. Dus hij deed ook veel toeswerk met graven en zo natuurlijk. Maar ik heb even gelogen, ik ben niet hier geboren. Even heb ik gelogen. in Ik ben op de Ziekenhuis? pas geboren. En wat is de Bij Front, bij de Roosroeven. Die Oh, straat, oh, ja, daar ja, ben ik ja. geboren. Ik heb me even vergist. En 4 jaar word ik weer hier komen wonen. ja, is dat de roosterhoeven was nooit dat nieuwe terras hebben gemaakt, toch? Ja, daar. Ja, en dan Ah. een stukje weer door. En Daar ben richting, ik richting de Rieksweg. Nog een stukje weer. Nee, achterom. Achterom? Ja. Oké. Op Oevereen dan. Oké. Ken je Oevereen? Ja. Ja. Op bijgaan dan eigenlijk, ja. Op mijn zijgaan. Echt. Echt? Ah, oké, de andere kant. Ja. Ja, ik heb moeite met links en rechts en dicht met vuur de achterrol. Toch Ja. grappig, ja. Rechts is wat de doem links zet, hè? Ja, maar ik zat altijd nog eens, eigenlijk toch, ik dacht, als er nog eens hier langskomt, ik vond het wel leuk. Ja? Ja, daarom word ik nieuwsgierig natuurlijk. Ik Nou ja. denk, ik gewoon kijken. Nou weet ze wie het giet. Ja. Dus Ja. we bellen niet van tevoren. Nee, dat is ook... Nee. Maar je hoort eerst staan aan de deur, maar daar wordt niet een machine waar dan. Nou ja, die mevrouw die heeft een sticker achter op de auto, Helleveeg. Helleveeg, dat is van een of ander... Hallo? Hoi. Van een of ander... ja, die deed ook theater of zo, of muziek maken, ik weet het Oké. niet precies. Ilona. Woont Want daar. we dachten van Helleveeg, dat moet dan wel een, Ja, dat dat moet is- een ruige tante zien. Dat vult wel met, denk ik. Oh, joh. oké. Nou ja, die nemen ze op. Er Nee. wordt niet stoes of de. En dan ook maakt mee niet op het muurtje staan en nu zie je. Nou ja, ik zag dat kupje zo boven de heg goed steken. En we hadden eigenlijk de campers gezien. Ja, Ja, die van- vond je ook leuk. Die vonden we ook leuk. Ja. En toen dachten we van, dan gaan we door eens kijken. Ja, en dan vindt een kwam een ander. Ja, dat wordt mijn man zo, die maakte me nieuwsgierig. Die Eigenlijk belde op, is- die belde me, je zet ze zijn van onderweg. Het is allemaal de schuld van Tij. Ja, thee, lag nee. Ja. De nou eerst mantelzorger gaat zien en dan gaat wandelen. Ja. Ja. Straks komt er weer gewoon terug, natuurlijk. Veilig. Veilig terug. Ja. Ja. Ze wandelen met een man of 8. Dat is weer gepensioneerd is, ja, dan moest ze toch het gaan zoeken. En zo is dat toevallig staan, want dat een groep in echt ging wandelen met
Ook mannen, vrouwen, maakt niet uit. En het is zich daarin geïnformeerd. Dus dat en, was eigenlijk op die advies? Op mijn advies, ja. Ik Sloeg wil je hem niet kwijt, maar... Nou ja, ik Dat heb is net gezond, gehuurd. ja. We mochten die Ja. meenemen, zei je. Oh, dat heeft er al dikker gezegd, die werden aan de straatsteen niet kwijt, maar goed. Dat is, we zijn bijna 50 jaar getrouwd, dus. Maar dat zeggen de meeste mannen die eigenlijk Ja. heel trots zien op hun vrouwen en niet zonder kinderen en zo. Dus, Nee, dat denk ik gewoon. Die zou niet zonder kennen, denk ik. Dus laten we maar gaan bijeenblijven dan, toch? Ja, spreken we dat af? Ja. Ja? Goed. Thij, want er zit dan nu te kijken, hè, als het goed is. Misschien wel samen op de bank met Ellie. Ja. Ja, dit gaan ze dan allemaal op die geweten. Maar ik kan ze trots op zien.